Hey doe! Het is weer tijd voor... Check! Check, shot en ontdek! Hast je het checknice van vorige week al lezen? Een mooi krantje zit. Deze week hebben we weer een prachtig checknice en daar kun je hem gratis en vergeefs krijgen. Stuur even een mailtje naar check@omroepfriesland.nl. Wat hebben we deze week in check? Eens even zien. We gaan heel diep de groen in om een belangrijke delfstof te zoeken. Aliet die jaagt van het ene natuurgebied naar het oren. En de master wie brandingskwallen uit Oud-Wiannen, die het 100 jaar waarom in het tiert. Sporten is goed, ook als die in een rolstoel zit. Jelme Kleefstra uit Noordburgum en Is Branders van Poptuig uit Nederland willen dat graag gewoon elke keer vertellen. Ze willen ambassadeur worden. Nou, voor sporten dan moet je trooi aan de meesten van geen niks sporten, dus gezond is. Je moet gewoon door alle meesten gewoon aan alle gehandicapten is om te gaan sporten. Maar ambassadeurs zijn ze net samen. Deze week ben ze op kamp in Amsterdam, waar nog 73 oren ben in heel verschillende landen. Daar wordt besjoen hoe ze sporten, hoe ze praten over haar sport en hoe ze haar gedragen. Aan een van de weken worden er dan gewoon uitzocht die het ambassadeur worden. Na een weken vertellen we hem wat Jelmer en Is Branders daarin slagen binnen. Weet je het nog? Dit lamke waard bijna zonder vacht. Het lamke is intussen een ski opwissen. En het ben het net meer op het Ameloon, maar in Tjoen. De mensen van Zwartborkerij Bennen willen, zullen van het ski op Zwartje. Ben van basisschool Opperomte van Dronriep kwamen op visite om te zien hoe het nou met het ski op gaat. Jeder gingen ze ervan zorgen dat het ski op een vestje kregen. Ja, doe maar. Ik wil niet dat Ines er weer is. Ik zag dat er niks aan de hand weer. Snij waar het laatste shot draait van de film Voet. Een Friestalige speelfilm die het maken wordt door 20 jongeren die dwenjen in het dorp Jesterwierum. Voet gaat over een famke dat verdwijnt na een feest in het dorpshuis. De première van Voet is op vrijdag 28 oktober. In wat voor natuurgebied zou Ali deze keer beginnen? Hallo? Hallo? Aliet? Halit, wel lekker in de... Aliet! Bist u wel lekker in de woeste en rauwe natuur? Ja jongen, ik sta hier in de wilde woorden. Wist je dat haast alle natuur in Nederland helemaal niet zo woest en rauw is? Natuur is haast altijd betocht en online tromezen. Liek als je, dit bosk. Een prachtig natuurgebied, maar het is niet ontstien tot de natuur. Nee, dat gaan mensen dien. Echt oerbosk, dat hebben we niet meer in Nederland. Heel lang lien doen we het hele loon in grut bosk. En toen kwamen de meesten. En die dachten, hout, dat is handig. Dan kunnen we goed broeken voor etensieren of kachelstoken. En zo waren in de rin van de tiert alle bjem omhakt. Tot alles voortwiel. Maar dat wie lastig vanzelfs. Dus waren we nieuwe bjemplanten, productiebosken. Bedoeld om nij hout groeien te laten dat de meesten goed broeken koen. Haast alle bosk van Joetendij is online als productiebosk. Pas volle letter doet de meesten gos en ooien kriegen waren de bosken naar herslitten. En de productiebossen waren prachtige natuurgebieden. Ja, en dit is mooi hè. Wetter, blom, wissen. Prachtige natuur, maar ook online terugmezen. Want tussen de tijd van het houtstoken en gas en olie ziet een periode van een paar 100 jaar dat de meesten hun oren brandstof proeven. Turf. En turf, dat is als niet oors als een blokje opdroege groen. Geen klaai of zon, maar veengroen. En in de zuidelijke helft van ons provincie zit een soort veengroen. Dus wat die in de meesten staat tussen 1500 en 1900 ongeveer. Die groeven die groen oor en maken de turf van.
En werd de turf voort wie, daar bleef een god oer. Dat god hoefde zelfs vol mijn Rijnwetter. Meesten lieten dat gewoon maar gebeuren, want ze hielden het dan de mensen volle on, dat loon onderwetter. En zo kregen wij prachtige nieuwe natuurgebieden, zoals de Rotte Gemeente, de Oude Veeren en hier, de Delen. En soms ontstaat de natuur ook omdat er een ongelukje gebeurt. Zoals hier, op het Peersemerland bij de Waadzee. Dit gebied leidt boven de zeediek. Wat gebeurt er vaak aan de kust? De zee neemt heel tijd weer een lietsbietje zoon mee. En hier, op restige plakjes, wordt dat zoon dan derlijn. En zo groeit er heel tijd weer een lietsbietje nijloon boven de zeediek. Dat is handig, dachten de meesten weer. Nijloon erbij, dat is mooi. En ze bouwden een nieuwe zeediek om het nieuwe loon heen. Hebbers, een mooie polder voor het vee en om eten op te verbouwen. Maar dan, bij een wilde storm in 1973 beukt de zee een god in de zeediek. De hele polder rint weer onder wetter. En de meesten hadden geen geld meer om de diek weer te mijtsen. Dus dit is het maar zo. En zo ontstier een nijlongenskip. Meestal bloot het je droeg. Maar zo nou en dan, bij heel heeg wetter, dan komt de zee nog even dagzezen in de Peersemerland. En daarom is dit een prachtig gebied voor vogels, die hier een heel soort eten vinden kunnen. En groeien hier bijzondere planten die goed oer soort wetter kennen. Mijn dank aan de meesten die zeediek toen bouwt ha, maar ook mijn dank aan de zee, die daar weer gotten in slijn had. En zo, Reinoud, had alle natuur zijn verhaal. Een verhaal van planten, bissen, bjem, vogels, maar ook een verhaal van meesken. Tot volgende week, hè. Doei! Oké, Aliet, naar weekend. Ik mis die nou weer. Dan. Aliet, die rent lekker in het natuurgebied om, maar wat ze misschien krijgt net zien het, dat is dat beestje wat je de laatste jaren heel tijd meer omstruint. En hast je enig idee wat voor beest dat is? Nou, dat is de otter. Hé, dat binnen otters. Ja, dat klopt. Dit zijn inderdaad otters. Een heel prachtig beestje. Dat wie haast verdween uit Nederland, maar ze zijn nou weer rond. Maar help van u, hè? De meeste. Dat klopt inderdaad, met hulp van meesten. Maar in 1988 is er een otter deerrieten en men vermoedde dat dat de laatste levende otter in Nederland was. Nou, toen, dat was natuurlijk heel erg schande, dus toen hebben ze een plan maken. En in 2002 zijn er otters uitzetten die het natuurgebied weer hebben. En dat doet heel goed, dus nu ben die otters zelfs ik in het natuurgebied de Oude Veeren. Hoe goed dan is dat er altijd verdwijnt? Nou, toch meesten, door de jacht en door de versmarging. Er zijn een pratte otters die worden deerrieten en dus ik bejaagd. En tot de versmarging, want een otter heb ik heel veel wetten nodig om in te leven. Dus een skim milieu. En dat die otter dus nu in Nederland in leven doet, is een heel goed teken voor het milieu, want dat is dus heel erg skim. Kunnen we nou altijd zien dat we naar de Oude Veeren of naar de Weerribben gaan? Nou, die kans is heel erg liet, dus dan moest een hele grote gelok hebben. Maar de kerst bijvoorbeeld ik in Levenschen in Aquasou in Lauwer. Dat is een park dat in 1993 begonnen is als otterpark. En er is nog een hele grote meerbeesten, maar de otter is er ik nog steeds. Dus als je in Levenschen was, dan kerst er ik net in en kerst je daar bestuderen. Want het is een heel leuk en boartig beestje, dus ik zet deze nog weer om in de vitrinekast. Eerdgas. We gebruiken het eens alle dagen. Om eten te sieren, om te douchen en centrale verwarming. Maar waar komt het eerdgas eens bij? Ja, de naam zei het al, uit de Ierde vanzelfs. Maar waar uit de Ierde en hoe komt het er? Zo ziet de Ierde er 325 miljoen jaar waarom uit. Moerasgebied en bosk, maar allerhande bistengoed. Als die bisten en planten deergaan, blijven ze op de grond liggen. Miljoenen jaren gaat het zo terug. Die dikke planten en de beestenlaag
wordt we miljoenen jaren later tapdutsen door een dikke laag zon. Stormen waaien dat zon op naar een laag van honderden meters dikte. Als de boeien van die ierde inzakken, speelt er zeewetter doorheen, dat een laag zout achterliet. Dit proces gaat ik miljoenen jaren terug en uiteindelijk komt er een zoutlaag te liggen van wel 1500 meter dikte. Hier lang luidt wat nou uw laan is, onder de zeespiegel. Onder wielers worden de lagen van de ierde in elkaar gedrukt. De plantenlaag wordt in elkaar perst als steenkool. De temperatuur gaat omheeg tot zo'n 70 graden en uit die steenkoollaag komt iertgas vrij. Dat gas gaat omheeg in de hagelhudde poriën van de zonsteenlaag. Want het gas niet meer verder kan, want daarboven luidt het zout en daar kan geen snufke gas terug. Dit is de steenkoollaag en daar komt het gas uit. Dit is een stikje en die hebben ze uit de zonsteenlaag geworden. En daar zit het gas in alle je hele lietse poriën. En dit is de zoutlaag. Die is wel 1500 meter dik en die zwaagt ervoor dat het gas mooi afsletten is. Onderzoek naar de lagen van de ierde heet seismologisch onderzoek. In de groen worden microfoonstutsen om trillingen op te vangen. Er worden er gotten worden die het nodig binnen om ontploffings in de groen te doen. Door die ontploffings gaan de loedsgal van de groen in die door de verschillende iertlagen veromkeerd worden. Door computers worden al die gegevens uitrekenen en zo kan er een precieze kaart maken worden van de groenlagen tot wel 4 kilometer diepte. Op die manier kan mensen uitzoeken waar het iertgas zit en dat het de moeite waard is om dat naar boven te halen. Nooit ben je er 100% wist van als het de moeite waard is om in zijn gasveld te boren. Want hoeveel gas zit er op 4 kilometer diepte? Om wist te wijzen dat er wel genoeg iertgas zit, wordt er een boortoerdel zet die beziekje maakt dat iertgas te bereiken. Dit is de boorlocatie bij het dorp Ier, een dorp onder de reek van Dokkum. We hebben hier een gasveld op bijna 4 kilometer diepte. En sinds 2 weken zijn wij hier begonnen met boren. En dat is tijdelijk, want door een paar weken is het allemaal weer vet. Meestal ben je hier aan het werk. Heb je een eigen sliepcabines, zijn hier telefoons, zijn hier computers, internet. Dus ze kunnen zichzelf helemaal redden. Op de kaarten hebben we gezien dat hier gas zit op 3 hele kilometer diepte. En ja, daar boven naar daar. Dus dan gaan we maar een hele lange buis. Gaan we daarheen. En op het moment ben we dan draaien. Er zit een boorkap helemaal aan het eind van die lange buis. En die zorgt ervoor dat het hele hudde stien wat er zit, en dat in stukjes mjellen wordt. En dan komt het weer omheeg. En zo gaan we langzaam, stukje bij stukje, dieper. Zelfs op 4 kilometer diepte kunnen wij een lietse bocht maken. Dus eigenlijk zit het gas 800 meter die kant op en dan diep in de ondergrond. Om de boorkop diep in de grond te kwoljen, wordt er een soort van smurrie, het lijkt op smarrig wetter dat aardig zwier is, de groen inpompt. Dat zwieren wetter keert ook het mogelijke iertgas dat aanboord wordt. Zo ontsnapt er geen gas diep in de groen. Het gruis van de steenlaag dat de boor doorheen mat, wordt oppompt. De spoeling komt terug in het gat. Hij wordt hier gescheiden hier op de zeef. Het boorgruis gaat hier in de bak en de spoeling gaat terug in de tank, zodat we weer kunnen hergebruiken. Komt de boor in de steenlaag dat het gas in zit, dan zwaar je lietse ontploffingjes van taggongsbuisjes voor het gas. Iedereen die praat altijd door de gasbel, maar het is net een lege ruimte onder in de groen. Het zit in stien. Vroeger, volle honderden miljoen lien, toen is hier gas ontstaan. Dat is dus een proces wat heel lang door heeft. En het zit dus eigenlijk in poriën van keihard stien. En ja, we hebben dit dan uit die poriën waai. Dus ja, het is net zo dat het dan helemaal leeg wordt. Ik vergelijk het wel eens met amer met knikkers, waar wetter in zit. En als je op een gegeven moment dat wetter uit die amer hebt, dan word je net zien dat die hele laag met knikkers instort. Dat bloedt gewoon op hetzelfde niveau. Dus die romte tussen die knikkers,
Dat kan je vergelijken met de poriën in dat stien waar het gas in zit. Op een soort plekken in Nederland is al gas voen. De blauwe gebieden op een kaart binnen gasvelden. Zelfs op de Noordzee wordt naar gas boren. Ja, Nederland is echt een gasland. Ik denk in Nederland wordt wel 60% van alle elektriciteit opwekt met behulp van gas. Honderd jaar weer in de tijd. Wat ben die ben van de master wie brand is kwam ouderwets net. Maar hoe zit het nou in Noord-Vianne? Het is het iernieuwtje half. De titel bij een soort boekenwoordje, lik als hier op het Skoplein in Noord-Vianne. Er is orde en regelmaat en dat bevalt de masters in je verhaal. Is het toch gewoon 2000 $. We zijn nou omdat het Flyerfeest is, het is het dwarfsfeest. Het is een feest van Orde Nijmegen. Het is ooit een dorpsfeest. Dan mag je in alle kleine squallen komen. Ja, alles is in tekenhuis van omstreeks 1900, 1920. Daarom sjoggen de band er nou dus zo uit. Ik het digiboord, de computers en zelfs gewoon de pen binnen voor het stoppen. Goedemorgen alweer. Daar mag je hem nou zitten. Ben er klaar voor, jongens? Laten we gaan in voor. 1 keer njochen is njochen. 2 keer njochen is 8. 3 keer njochen is 27. 4 keer njochen is 36. 5 keer njochen is... Oh, wat jij ik derde? Hoeveel is 5 keer njochen? 34. Mooi. En ga ook maar in de hoeken staan, want dat is net goed. En dan. Zo streng ging het er vroeger rond aan. De band had er net aan tinken dat het altijd zou gaan zoeken. Wij gaan naar squallen. Daar. Schreeuw maar op. En wat is dit hier? Wij mijn puntjes de poppen. Dat is net goed, jongeman. Nou, dat vind ik net leuk. Dat is net... dan hingen ze wel sfeer vroeger. Ik vind het net leuk als straf liggen, want dan is het heel lang in de hoek blowen. Ja, ik denk wel dat ze bang zijn voor de master, omdat hij is nou wel heel streng. Dus ik denk dat hij vroeger nog strenger was. Het Flyerfeest bestaat al 25 jaar. In Oud en Nijmegen vieren ze het feest dus al jaren. Maar waar komt het bij? Het Flyerfeest, het is ooit een dorpsfeest en dit is dus een flyer. Daar zijn ze dan jertijds de boeren daarmee aan het testen. Dan sloegen ze samen met die stok zodat dit op het weet kwam en dan sprong daar dan de sieren uit. Uit zijn de zware straffen die de band vroeger kregen, merken de band van de vibrandieskwallen meer verschil. Er is nou volle meer elektrische dingen, dus, en het is veel moderner. Dan bijvoorbeeld houtskool en krantjespoot. Dat is wel ja, het grote verschil is qua straffen, de hoek niet in en sommigen in boeren om ezel en hoe zou klein rennen. Dat soort straffen hebben we nou net niet. Het is nou heeft dus dat strafwerk. Maar ja, ik denk dat het bijna nou volle leven binnen. Maar nou eerst is het skoft en dat vindt elke keer leuk. Ja, hartstikke leuk, ja, die ouderwetse spultjes. Maar spiksplinternieuwe spultjes ben volle spectaculairder. Wat vind je hem trouwens van longboardje? Of hoe neem je dat in het Fries? Plankje rieden? Hoi, ik ben Kim en ik ben de Pimtrouw van Dochter op een longboard. Hij zit langer aan de skateboard en hij rolt wat langer. Na je weekendje is het beste dag, Dierendag. Hey, ik had een goed idee van je.
Hast er nou een prachtig, lief, schattig huisdier? Maak je dan een foto van die zelfs maar die huisdier en stuur het op naar check@omroepfriesland.nl. De leukste foto zie je wij uit en met de winnaar maken wij een prachtig filmpje van na je weken in Check. En hast al even op onze huispagina zien, check.hives.nl. Daar zit een poll op over het uniform op squallen. En ik ben heel benieuwd naar die mening, dus vol even zien. Oké, dit weer nog even deze week. Na je week check ik je weer en na je week check stel mij weer. Houdo!